1 uur stien alle bernutitie als zenuwachtig te wachten op Sinterklaas. Ik vind het heel fijn dat ik vandaag weer even in Tietjerk mag zijn. Hè? Ja, alleen, zoals jullie weten van het Sinterklaasjournaal, kom ik niet altijd meer met zo snel. Ik was met de taxi en die hebben mij op de verkeerde plek uitgezet. Gelukkig was juffrouw Anicia van de Drumband er die mij hier naartoe heeft gebracht, zodat we er met heel Tietjerk weer een geweldig feest van kunnen maken. Ja. De onderbouw mocht met Sinterklaas naar binnen om het Sinterklaasfeest te vieren. De boppenbouw wie wat oors van regelen.